Welkom bij deze week. Maar het leukste, het beste en opvallendste van Omroep Friesland van de oude dagen. En Joet hebben we de volgende onderwerpen. Huisdokter neemt padtaken ziekenhuis oer. Mem Bouke Mollema volgt het zongen voor tv. En topsportstatus Tialf wordt dreig verhaal. Dit en meer in deze week. Huisdokter Wim Brunnikhuis van Drachten rent al behoorlijk vooruit op de afspraken in het nieuwe Zwaregakkoord. Want hij neemt de specialisten nu al een soort werk uit handen. Je kunt denken aan hart- en vaatproblemen. En wat straks gaat komen, dat de nazorg bij kanker, patiënten met kanker, ook naar ons toe komen. En hij dwart te sissen dat de jiltekwatten in de zorg je toch aastend voorbij binnen. Want hij werkt het volle goed keeper en... Ja, dat scheelt gigantisch veel. Gewoon patiënten binnen nou wend dat ze naar de specialist kennen. Net elke nieuw stiert direct vooraan om de nieuwe werkwijze uit te proberen. Nou, als het kan is het wel goed natuurlijk. Maar ik bedoel, het moet niet ten koste gaan van de gezondheid van de mensen. Dus is er een goed peteer nodig tussen een patiënt en huisdokter. Ik denk dat de patiënt volwassen genoeg is om een goed gesprek met ons aan te gaan. En samen besluiten wat de vervolgstap is. En als die patiënt uiteindelijk toch liever naar het ziekenhuis gaat, dan gaat hij naar het ziekenhuis toe. Alleen, ik zal dan wel duidelijk maken dat als ik het net zo goed kan, dat de patiënt bij mij beter af is. En dan is het eigen risico ook nog niet eens kwijt. In het ziekenhuis wel. De nieuwe werkwijze kan in Friesland gauw invierd worden. Dus provincie rent hierin voorop. Binnen de Friesland Zorgverzekeraar, zijn we ook al een poos bezig met de huisdokters, met de specialisten, om eigenlijk hetzelfde te bedenken met elkaar al en te doen ook als de minister nu voorstelt. Dus eigenlijk wel grappig. Het lijkt wel of ze het al gezien heeft en ons gaat kopiëren, maar dat is natuurlijk niet echt zo. Maar het is wel heel leuk en het past ook precies bij wat wij in Friesland aan het doen zijn. Zorgverzekeraar de Friesland zocht er dus zitten. Al denken ze net dat de jiltekwatten er voortdurend mee oplost worden. Maar een soort patiënten moet in kwatten dus bewuster kiezen voor de huisdokter of de specialist. Vrouw Bijker weet wel wat ze wil. Nou, ik zit hier wel meer op mijn gemak. Ja, het ziekenhuis is toch weer een stap verder, hè? Wilst 200.000 Hollanders uit haar dak gaan op de Alpe d'Huez, is het hier in Dokkum schijnbaar heel rustig. Of net, want hier wen het de mem van Bouke Mollema, Hikke en Tijn in Dokkum. Als het koert is. Goeiemiddag. Oh. Ben jou de mem van Bouke? Ja, dat klopt. Ik ben Anko, de moeder van Bouke. Zullen wij erin komen maaien? Ja, tuurlijk. Kom verder. Ja, altijd. Dan voor de rij. Ja, ik heb de indruk dat het iets meer is, dat getallen die wij door. Daar zit hij al, daarachter. Ja, niet veel van over. Hoe zit je naar Alpe d'Huez te zien? Nou, nu nog wel ontspannen. Ja, we zijn nu bezig met de laatste afdaling volgens mij voordat de klim begint. Nou ja, en dan is de klim natuurlijk wel hartstikke leuk om te zien. Ja, al die supporters die staan te juichen. En dan die afdaling. Zit je daar als mem oors net te zien? Ja, daar ben ik eigenlijk wel een beetje bang voor. Dus ik weet niet hoe ik mij dan straks voel. Dat weet ik echt niet. Op Zouder staan een paar fietsen. Ben dit nou de eerste fietsen van Bouke? Ja, dat klopt. Dit zijn de eerste fietsen van Bouke. Deze paarse, dat is de beruchte fiets. Waar iedereen het over heeft. Volgens mij had hij daarvoor deze nog. Maar hier heeft hij echt de allereerste... volgens mij is hij hier toen ook naar de wielervereniging in Groningen geweest. Oh, helemaal stuk. Geesink is ook binnen op plaats 25, 26e is Mollema geworden. En we gaan eens kijken. 26e, ja, jammer. Gestreden en verloren. Gezakt in het klassement, maar nog altijd top 10. Dus nog altijd mooi. Ja, nou ja, hij is binnen, joh. En als ik nu zo kijk, dan ziet hij er wel weer aardig goed uit. Kan de pers wel weer goed te woord staan, zie ik. Nou ja, goed. Hij is wel wat gezakt naar het klassement. Hij staat nou 6e, begreep ik. De sportboen woenen eens in september maar een definitief besluit komen. En in de tussentijd nij onderzoek dwan naar de plan van kandidaten Almere, Zoetermeer en het Jereveen. De rechter oordeelt nou dat dat tjen de jeddermakke afspraken ingeet. Nu is het zo dat eigenlijk KNSB, ROC en NSF heeft gezegd we gaan er toch van afwijken. Nou, dat is natuurlijk niet zoals het hoort te gaan, maar er zijn wel situaties denkbaar waarin dat
dat toch mogelijk is. Nou, de rechtbank heeft gekeken of die situatie hier aan de hand is. En dat is niet zo. De rechtbank heeft gezegd, er zijn geen bijzondere omstandigheden. Dus de procedure had gewoon gevolgd moeten worden. De provincie Friesland baalt flink van de uitspraak en roept de KNSB en NOC-NSF op nog geen besluit te nemen over de bouw van een topsportlocatie voor het reetrieden. De kans is likwijls grut dat de boen onder druk voor eerst kiezen om met Ice Dome in zee te gaan. Uit jeder onderzoek kwam Ice Dome Almere als meest geschikte kandidaat uit de bus. Wils Tialf pas op het tredde plak stier. Nevens de provincie zit de romte in de uitspraak van de rechter. Het ligt nu aan de KNSB en NOC om een beslissing te nemen. En ik heb al gezegd, het betekent niet dat zij een voorlopige gunning moeten uitspreken in de richting van een partij. Ze kunnen heel wel besluiten, en daartoe roep ik ze ook op, om te kiezen om het besluit te nemen om niet te gunnen. Nevens KNSB-voorzitter Doekle Terpstra is het verhaal van de provincie onzin en leidt de kar voor Ice Dome voor de hoorn. Heb je nu zijn van je moet binnen 4 dagen die gunning houden, Jan. En dat is dat we dus nou dat van horen moeten. Dus de provincie Friesland die wil zeggen van nou ja, we beginnen naar een proces staan, maar de rechter heeft een duidelijke uitspraak die in en de rechter heeft zijn, daar kan geen sprake van weg in deze fase van de strijd. Kiezen de boeren ervoor om in zee te gaan met Ice Dome, dan gaan de provincie Friesland en Tialf in hege beroep. Dat zijn de meest opvallende nieuwsreportages van de Oranje Wieken. Het nieuws en orenzaken door Omroep Friesland ben ik te vinden op Facebook. Zoek op Facebook/omroep. Dwight Lodewegers is nu 3 weken dwaande om zijn ploeg warm te gaan. Tussen de amateurs gaat het aardig, maar van echte weerstaan is dan geen sprake. Lodewegers is voor de wedstrijd dan echt nieuwsgierig hoe zijn ploeg onder druk reageert. Dan krijg je straks ook natuurlijk in de competitie te maken. Dus het wordt heel realistisch eigenlijk. Hè? Van waar gaan we verdedigen? Hoe hoog gaan we, hoe vroeg gaan we druk zetten? Gaan we storen? En vooral ook wat doen we in balbezit? Hè? Dus dat zijn echt mooie potjes om te spelen nu. De verdediging van Cambuur zocht er haast hetzelfde uit als vorig jaar. Maar Drosten, Van der Laan en Bijker. Eén nijgezicht erbij kwam, dat van Ramon Leeuwin. Oerkamp van ADO Den Haag, maar hij had hem vlug ompast. Ja, voetbal blijft voetbal, dus ook hier. Alleen het is weer even een ander gedeelte van het land en een nieuwe groep. Dus dat is het is weer leuk en wennen, maar ja, het bevalt goed. Ja, want waar moet je het meest aan wennen? Ja, de andere kant van het land is. Ja. Dus nieuwe teamgenoten, het is weer even spannend allemaal, nieuwe trainer en de club leren kennen. Maar goed, als je eenmaal op het veld staat, ja, dan blijft het allemaal hetzelfde. Cambuur lid van begin al een Sjen wat de intenties binnen dit dier. Goed en verzwarige voetbalspelen en waar mogelijk het initiatief nemen. En dan vlug leert dat de eerste kans. Luirink kopt hem haast in eigen goal, maar Sinou tikt de bal nog in de lotte. Maar Cambuur zet Sparta betiet vast en versteurt de opbouw van de Rotterdammers. En mooi effect, want er komen meer kansen. En hier betiet druk zetten, de bal onderschept. Martijn Barto maakt de kans, maar Sinou zit op het goede plak. Zo krijgt Cambuur in het eerste jaloeren een paar goede mogelijkheden. En de beste is misschien wel voor Martijn van der Laan. Hij zet zelfs de onval op, geeft een combinatie om met Erik Bakker. Van der Laan rent terug, maar weer zit Sinou in het paard. Geen goals, maar het zocht er goed uit in de beginfase. Ik vond de eerste helft dat we echt heel goed hebben gespeeld, dat meen ik. Hè. Zo van wauw, wat gebeurt hier nou? We waren zelf ook een beetje verbaasd. We begonnen goed, ze wilden druk zetten. We konden steeds een vrije man op het middenveld vinden. Wat opvalt is Mart Dijkstra. Hij speelt vanuit het middenveld, had de onviersbaan om en stuurt en coacht een protte. Er zijn veel jongens al aanvoerder geweest deze voorbereiding, dus ja, wat dat zegt, dat zal moeten blijken. Maar ja, ik weet niet, je moet gewoon doen wat je moet doen natuurlijk. Maar ja, zo'n onviersbaan, dat jou toch een stukje verantwoordelijkheid. Ja, dat zeker. Kijk, ze verwachten natuurlijk van mij dat ik ga coachen en dat ik de jongens neerzet. En ik denk dat misschien dat ze de aanvoerdersband daarom geven om dat te stimuleren. Maar ja, dat probeer ik sowieso te doen en het is leuk om altijd aanvoerder te zijn. De speelwijze van Cambuur kost het wel een protte kracht. En gaandeweg wordt duidelijk dat er conditioneel nog wel wat te winnen valt. Sparta komt beter in de wedstrijd en wordt een paar keer gevaarlijk. Onder oren met Donovan Deekman. En het dichtst bij een goal komt Johan Voskamp, maar zijn kopbal gaat via de latte oer. In de tweede helft een protte wissels aan beide kanten. En dat komt het spul net ten goede. En toch scoort Cambuur nou wel. Een hoekskop van invaller Oebele Skokker wordt door El Macrini verlengd en van dichtbij werkt Paco van Moorsel de bal in de goal.
Schokker draait de bal scherp in. El Macrini, een orinvaller, kop terug. En maar de knibbelticket van Moorsel binnen. En op basis van de tweede goal zit Mart Dijkstra. Hij komt mooi op uit het middenveld, behoudt de toersjog en begint het invaller Johnny de Vries. Die helpt in één keer prachtig uit en zet Cambuur op 2-0. Dat Cambuur in de eerste helft een naaileert om te scoren, slag het dat de vrede niet van Lodewegers in de tweede helft de wol. Ja, we hebben er 2 benut. Volgens mij hebben we er een stuk of 6 gehad. Nou, dat is een redelijk gemiddelde. Ik denk dat in de competitie dat je niet 25 kansen gaat krijgen in de wedstrijd. Dus die kansen die je krijgt, als je er van de 6-2 inschiet, is redelijk. Dan kun je wedstrijden mee winnen. Nou, dat hebben we gedaan, dus dat was mooi. Schiet je er 1 in, dan kan het. Schiet je er 0 in, dan win je nog geen wedstrijd. Dus er moeten er een paar in. Cambuur is betieden echt kwetsbaar, want de keren dat Sparta gevaarlijk wordt ontstaan haast alle keer uit een counter. Cambuur zit dan te vier vooruit en maar 1 lange bal uit de verdediging iepen. Van der Laan corrigeert dat hier maar een uitreding die het gewoon wel garant zit voor een rode kaart. Maar omdat het hier om een oefenwedstrijd gaat, sparret de skiezochter de verdediger. De vrije trap gaat uiteindelijk oer en zo wint Cambuur met 2-0. Maar Lodewegers weet hij nog een werkje met zijn ploeg. Dat wat we gedaan hebben in de eerste helft, nou, dat vergt natuurlijk heel veel. Dat is ook conditioneel, het is warm, drukkend. Maar eigenlijk moeten we dat vol kunnen houden. Hè? Dus nou is het, waar ik aan kan werken is met de groep om te zeggen van... Wat hebben we nou in de eerste helft wel gedaan, wat we in de tweede helft niet meer deden. En als je ze daarvan kunt overtuigen, dan maak je het volgende stap. Want dan leren ze namelijk van hun fouten. En dan weten ze waar het probleem ligt en dan kunnen ze er wat mee doen. Een reportage uit het sportprogramma Bobbeslag wie dat. Morgen vanzelfs weer een nieuwe editie. Nou, Joet, het waar en heer. Op 8 december 2012 wie het 25-jarig jubileumfestival van Friesland Pop in de Harmonie in Ljouwert. Joen het derde deel van de registratie van deze jubileumshow. Ziek is nooit een eigen loon. Kist vaak de twijfel, jou ik die de hond. Kist nodig, zisse, dat is toch van mij host. Misschien ben ik wat stil en jou net volle lood. Maar als ik net het meeste zes, dan zit het vaak wel goed. En ik wil die zeggen dat ik van die hou. En het voelt zo goed, mijn gevoel in het oer van liefde. Doodziek is rest, altijd onder boys. Steen nodig stil, nodig geen geruis. Kist nodig, zisse, dat is toch van mij host. Du bist zo oud als mij, du bist zo blij en vrij. Ik ben dat net zo, maar ik ben wel slecht op die. En ik wil die zeggen dat ik van die hart, oké. En het voelt zo goed, mijn gevoel in het oer van liefde. Het voelt zo goed, mijn gevoel in het oer van liefde. En het voelt zo goed, mijn gevoel in het oer van liefde. Singer-songwriter en versgeschreeuwer, is dat echt direct het verschil tussen je? Ja, in principe wel, want ik schreeuw Engels en Pieter schreeuwt volgens mij het meest Fries. Dus, ik heb wel eens in Noordentaal bezocht, maar dat is nooit wat worden. Ik heb het ook wel eens in het Leeuwarden geprobeerd, maar dat wordt ook nooit wat. Nou ja, zo'n tal Leeuwarden bloos is daar verloren in komen. Dus je weet het net, hè? Misschien van het Fries wat Leeuwarders erbij en misschien is een vers in het Nederlands en misschien dat het dan, of in het Engels.
Ja. Dat wist niet, waarom niet? Als senior artiest, junior artiest, dat is toch een tip, een vaderlijke iets? Nou, ik heb hier echt, ik vond het hartstikke mooi om te doen. Dat klinkt misschien klef, maar zo bedoel ik het net, maar ik heb er echt van genoten. En ik geloof echt dat zij een grote talent heeft. Dus ik hoop dat ze trots heeft. Maar dat doet ze wel, daar heb ik vertrouwen in. En een beetje in het Fries. Nou, Ja. een beetje vreselijk voorbij, dat is ook nog wel. Willen wij graag. Ja, nee. Ja, ik denk, nee, ik beloof dat het wel gebeurt hier. Dankjewel. Dankjewel.
jokes and lies. I've heard them all before. And when they want to be wise, they waste their words on me. Voice lost ability. I spit on you. Voice lost ability. I spit on you. We can't tolerate affection with us busting veins. We can't recognize love with our perverted bodies. To soothe the frustration, we will crush the weak. We will demolish beauty and all its fragile and frail. Voice lost ability. I spit on you. Voice lost ability. I spit on you. Hoi! Dank u wel. Once again. Ben je hem nou de exponent van de Friese Bries? Zoek dat zoals je ze kennen. Dat is Bim nog. Dat door de Friese Bries hier. Dat is de eerste band die het in de moeder rolt. De Visitor, toch? Ja, dat is zo. Maar ja, wij zijn gewoon als band begonnen dus muziek te maken. En daarna is de term Friese Bries ontstaan. En we vonden dat wel interessant, want er winnen inderdaad in verhouding. Kamer uit het noorden best wel wat interessante bands op dat moment. Maar wij hadden net zoiets van, ja, wij jaren bij de Friese Bries of zoiets. Dat, aan de ene kant wie er wel een zekere Friese Bries en aan de andere kant is het ook een beetje betocht. Ja, en een beetje oerwaait. Ja. Ja, nee, het was hartstikke leuk. We hebben een leuke optreden doen. En een mooi feestje. Een mooi feestje. We zijn een oorlogweek of 2 weken geleden belt om dit te doen. En het weer een leuke match. En, weer een het laatste moment, ja? Ja, nou ja, één keer, nee, oorlog keer repeteerd. En ja, dat klik weer. We konden met anderen als Ernst zei. En dan is het gewoon leuk. En ja, dan kent ik net misgaan, wist je. Als het leuk is, snap je wat ik bedoel? One last fist, one last kiss is all that it takes. One last fist, one last kiss is all that it takes. One last fist, one last kiss is all that it takes.
say you really miss him too bad. He saw you kissing with the one you love. It's like feelings you don't feel must be crazy. You won't feel this. It's who I see. One last fist, one last kiss is all that it takes. One last fist, one last kiss is all that it takes. One last fist, one last kiss is all that it takes. One last fist, one last kiss is all that it takes. You say you really miss him too bad. He saw you kissing with the one you love. It's like feelings you don't feel must be crazy. You won't feel this. It's who I see. Friesland Pop besteedt 24 jaar. Dat weer het feestje vanuit de Harmonie in Ljouwert. Op naar de volgende 24. En dan. Nice, sport en cultuur, het zit weer al jaar in deze weken. Op omroepfriesland.nl vind je meer informatie over al uw programma's en reportages. Nou verder maar het leukste uit heer. Ik kom op de televisie, dat wordt heel gezellig. Ik weet niet of ik ook praten moet. Friesland? Omroep Friesland. Daar ben ik al een paar keer op geweest. Oké. Ja, en dan gaat er straks weer naar De Wereld Draait Door en gieren, lachen, brullen, maar ik zit te bedenken wat ik zeggen moet. Nou, komt vanzelf wel. Niet zenuwachtig worden. Nou, ik weet niet wat ik zeggen moet. Komt wel. Vorige keer ging het om een drol, die was verstopt helemaal. Af en toe heb ik een gevecht met een drol. Dat knipt hij er toch uit. Ja, denk? Ja, en dan heb ik een roerstokje. En dan? Nou, dan maal ik hem. En dan wordt hij Anders kan hij niet. Dan moet ik even... Nee, dan wordt hij net droog. Dan wordt hij er net droog. Want ik snap net hoe sommige mensen zulke produceren. Ja. Echt weer. Dan moet ik naar beneden daar, dan komt hij in de wc is verstopt. Nou, als dan Sjors van mirakels. En dan heb ik speciaal stokjes in. Een speciale stok. Ja, en van de week weer een jonkje, die kwam ik naar boven. Die zei, het toilet is verstopt. En die zei me zo raar aan dat ik die roerstok pakte. En toen stond die van... Ik zei, nou jongen, ik zei even malen. En dan is hij weer fijn en dan drukken kleer. Maar ja, er zijn mensen die hebben misschien een hele weekend net naar de wc geweest. Nee, dat kan gebeuren, toch? Even
Nee, niet wij, hè. Oh, ik heb er Piet Buk van. Nou, de vregen staat erom. Nee, maar viezigheid vies je nooit. Zie ik toch, een wc die verstopt is. Oh, filmt Tim ik even. Komt hij er eens op. Nou, en die doerstok die moet ik dan helemaal malen, die drol. En het hele Nederland lag plat. Nou, gaat u maar. Doei. Oh, de weekend werd ik 64. Ja, maar gewoon eenvoudig, hè? Hoe? Geen grote feesten meer. Nee? Nee, crisis. Het is al crisis. Ja, is het een crisis bij Corrie? Nee, bij mij is het geen crisis. Oh. Maar we hebben al Lemsers die crisis hebben. En daar zet ik me nou ik echt voor in. Hoezo? Nou, we hebben een weggeefhoek in de Lemmer, hè? En die weggeefhoek is voor minder bedeelden. Nou, die mensen moeten van weinig geld rondkomen. Dan zamelen we spullen in, babykleedjes, truien, kopjes. En dan roer ik even in die latjes. En dan komt de winnaar eruit. Nou, en die mensen maken het weer blij. U moet vanuit het putje... U moet vanuit het putje naar mij toe werken. Nou, dan weet ik het vanmorgen. Kijk, zo. De trekker. Ja. Nou, doe maar. Maar dan weet ik het vanmorgen. Nee. Ja, je wil dat ik dit met hem Ja. kijk. De trekker vanaf het putje naar mij toe halen. Kijk, zo hoort dat. Bravo. Maar mij gratis douchen. Nou. Nou, dan kunnen ze wel praten. Ik hoef van de morgen niks zeggen, maar dan shut hij in. Hè? Ik zie ze alles wat ik denk, hè? Kijk, juist die man. Maar dan maken ze hier wel een feestje van, Corrie, hè? Soms wel, ja. Ja, maar de meesten met de graven hebben weer omkomen. Zo, die zijn Amsterdammers, die beneden. Nou, die lezen mij wel. Mijn man is ik Amsterdammer. Echt een Jordanezen ben. Dit is een kroeg gewoon. Ja. En die komen graag. Zo, dit is een Lemster. Dit is meneer Van de Hoek. Is die er ook op? Nou kom je op televisie. Nou kom je op televisie. Nou, daar zit ik net op de was. Ja, maar je komt er wel op. Meneer, waar is het hier om? Tot van de week. Ja, tot van de week. Nou, dat tak hier niet aan, hè? Staat op gisteren al aan. Oh, heb je hem al aan? Ik wil hem niet even showen voor hun. Nee, ik ben al 30 jaar over datum. Ja, hè? Maar we blijven wel jong. We blijven jong. Dat moet je niet meer doen. Nee, ik ook niet hoor. Ik zit ook altijd bedekt hier. Ja, precies. Dus je hem te gerden gaat het ik nog wel aardig... Ja, natuurlijk is het goed. 46 jaar, hè? Ja. Ja. Op naar de 50. We hebben kan er nog nooit een klapje aan, hè? In de 46 jaar. Nee, dat is nog nooit gebeurd. Wel hartstikke, of? Nee, nee. Hij is de schaduw van mij, hè? Nou. Of niet? Ik denk het wel. Hij is schaduw van mij. Ik ben de aanvoerster. Ik loop Ja. er maar wat achteraan, hè? Nee, huppelt maar een beetje van mij, hè. Beetje een luwte. Ja, nou ja. Geven en nemen, hè, in het leven. Al net. Ja, als zij ze 40 jaar trouwd bent, ik zou je morgen nog. Dat doe ik wel eens. Hij ze de door net op slot, hè? Nou, dan trek ik die door hier. En dan stiert er een kerel, poedelneker natuurlijk. En dan zeg ik, ach, was een Adonis. En dat weet alweer. U zoekt maar de beste en leukste reportages van Omroep Friesland van de Oranje Weekend. Na je weekend ben we er weer. Graag tot dan.